Kerst bij wijze van spreken een lekker vermijtje, ja, maar behoudt zijn vorm. Juist. Dus, ja. Wat moet het worden? Prinsessenjurken. Oh, ja, zeg maar. De dochter wil beslist een blauwe prinsessenjurk. En die is in de winkel eigenlijk net te krijgen. Dus zien we het hem zelf maar maatje. Ja, want een prinsessenjurk is altijd roze. Ja, maar ja, ze wil beslist de jurk van Assenpoester en die is blauw. Dus, maar ja, nou is dit ook wel heel leuk. Dus ik maak maar een roze. En dan heeft ze de twee en dan kun je ze kiezen. Nou, dat is 1,5 meter. Reken maar €4, het hele lapje. Nou, doen we dat. Doe wel even voor vaste klanten, hè? Ja. Kan het erbij? Ja, en ik hoop het al lang te doen. Het is 11:15. Om 4:30 mag je even terugkomen, mag je gewoon helpen inpakken. Ik hoop niet dat het nodig is nog. Ja? Waar komt u vandaan? Ik kom uit Amsterdam. En dan helemaal naar Leeuwarden? Ja, maar wat je ver haalt is lekker, hè? Maar het is niet gewoon mooi, ja. Ja. Maar dat is wel erg balletjes binnen. Wat moet er makken worden? Nou, het maakt net, maar het lijkt het mij leuk om dit te maken. Correct, jongen. Nou, het lijkt me net zo makkelijk. Het is wel makkelijk, want er staat maar één stip bij. En dan kan jou het doen. Dan kan ik het doen. Leuk nou. Ik ben benijd. Altijd wat wordt. Wat zei jouw vrouw? Ik moet even naar de lapjes merk? Ja, ik moet even naar de lapjes merken en nou, die strunt je om ergens. Ja. Maar ik ben meer van het koffie drinken en zo. Ja, dat doen wij haast nemen. Ja, ik denk ik morgen nog even koffie drinken. Henk het er natuurlijk van halfwijze mee aankomt. Nee, maar dan hebben we nog wat gebakken. Nou, toen hebben we er bang staan dat ik crisis op lijst. Waar ben je nou op zoek naar? Nou, bij iets lila's. Ik heb een shirtje hier en ik wil een jurk hebben. En dan zeggen we dan een heel leuk balletje, maar ik zie me nou net in een balletjesjurk erin. Nee, dus dan willen we nog even... Maar we zijn maar krek aan de gang, dus we moeten nog heel veel kraampjes hebben. Dus er zal wel wat tussen zitten. Ja. Dus eerst alle kraam en dan... Nou, dat is dus principe al, maar we binnen van jou het ouwwieken. Want zij het al bij de allereerste kraam wat kocht. Dat is nooit uw bedoeling. Eerst even een rondje meidje en dan, dan slaan we slag. Dan onthouden we waar we wat jongen hebben en dan geven we een keerpje. Ja, het is hartstikke leuk. Ja. Wij zijn beide mij behept, hè? Ja. Ja, jou ik? Ja. Dus mijn zus uit Holland wij, die is vanwege de lapjes hier een paar dagen bij me. Dus, jou bent nou pad voor de lapjes in het tak al? Nou, ik een jeetje van mijn broer en dat heb ik toen combineerd. Ben ik wat langer blauwen en voor de lapjesmarkt.